je hebt eigenlijk, zoals vandaag, toch een 3 à 4 Beaufort goed nodig om als je stenen inlegt om te kunnen malen. Die stenen die wegen al een paar duizend kilo. De graan dat je ertussen duwt, die geeft de wrijving, dus je moet eigenlijk al serieus wat kracht hebben om te kunnen gaan malen. Nu wat we gezien hebben op onze zeilen liggen nu momenteel op alle 4 de routes zijn momenteel halve zeilen, dus de zeilen zijn maar half vol, de wieken zijn maar half vol met zeil. Moesten we natuurlijk zeggen, kijk, we gaan vandaag ook malen, we hebben al voldoende wind. Dan kun je natuurlijk je zeilen over de volledige week gaan leggen en dan heb je natuurlijk ook weer wat meer windvang en dan moet je een beetje mee gaan spelen. Hier is het wel die molen en dat is dan... Ja, dus je ziet eigenlijk het grote wiel die verticaal draait, die zit op de molenas. Ja. Dus die drijft het kroonwiel aan, die dus horizontaal ligt, dus aan de hand van het kammensysteem. En dat is eigenlijk de handse aandrijving van de molen. Hè. Ik ben Karel Malkorps en ik ben lid van de stichting De Hulstersmolen. Dat doen we met 5 leden, voorzitter, secretaris en 3 bestuursleden. In 1884 is die gebouwd. Daar stond dus een staakmolen, dat is zo'n houten vierkante molen. Die draait, het hele huis draait op de wind. Die stond aan die kant van het huis. Die is in 1884 omgestormd. Maar die zijn zeer windgevoelig. Dan is er hier die stenen molen gebouwd. En die brandde in 1900 af. Was hij nog maar 16 jaar oud, dan brandde die uit. Ja, die romp bleef wel staan, maar binnen werd hij helemaal uitgebrand. Dat was in 1900. En dan hebben we de oorlogsjaren gehad, dan is die veel beschadigd. Dan hebben ze er nog de kapjes eraf geschoten. Dan hebben ze voor heel de streek gemalen hier, want dan was er nergens, alle molens waren kapot die er waren. Dan hebben ze hier nog gemalen met de kap open van boven, maar dat was ook kapot. Om de mensen te voorzien van meel. Zo moet je het zien, elk dorp had vroeger 2 molens. Dan kun je wel nagaan hoeveel dat er hier gemaakt werd. Hè? Je kunt zo'n 1000 kilo per dag draaien. Niet als ze alle dagen draaiden, want als er geen wind was kon je niet draaien, want ze waren van de wind afhankelijk. Maar vroeger hebben ze nog een motor gehad hier, en later als ze zoveel werk, is er daarachter nog een motor gezet. Met een dieselmotor hebben ze dus gemalen omdat ze te weinig tijd kregen om de boel klaar te krijgen, want er was zoveel vee. En er stond er een in Saspert en hier een. In Groeten stonden er 2, in Oostburg stonden er 2, in Zuid-Sander stonden er 2, in Katzand stonden er 2. Bijna overal, in elk dorp hier in West-Vlaanderen stonden 2 molens. Die mensen die hier wonen in de streek, die zien ik eigenlijk te weinig. Een paar vanmorgen is er nog één geweest, god, ik woon hier vlakbij en ik zie die molen altijd draaien, ik ben er nog nooit geweest. Toen zeiden we vanmorgen, we gaan toch eens gaan kijken op die molen. Dat moeten we toch eens doen, we wonen er zo kort bij. Dat vind ik dan leuk natuurlijk, dat je eigen mensen hier ook krijgt. Hè? En dat is eigenlijk een beetje, vind ik een beetje te dun. Maar ja, die mensen zijn ermee opgegroeid hier en die zeggen, ja, daar staat die molen, die kennen we allemaal, maar hoe het werkt, maar dat weten de meesten niet hoor. Nee, daarom ben ik zo blij als de eigen mensen komen, hè, om dat dan te vertellen. Hier, het spel, hè.